Goeienaand, Sint-Helena gemeenskap en ek Steenbergskop gemeenskap. Vanaand is ons weer terug hier by Sint-Helena Rugby Club podcast. Hier is net enige podcast nie, maar het is Derby Week waar twee spanne mekaar ontmoet op Albatross Park. Hierdie komende naweek, die 8 Augustus. En ons is excited om te sien waar twee kapteine, twee clubs, maar een familie mekaar gaan ontmoet hier Saterdag. So manne, baie dankie en welkom dat julle hier is met ons vandag. Vanaand gaan ons begin hier in die kant met Captain Quentin. Captain, wat beteken 'n derby vir jou persoonlik? Nancy, ja, Colin. Voor my persoonlik, ek dink 'n derby is massive, is iets groot. Ek dink vir alle derby tussen ons en Steenbergskop Rugby Club, ek dink 'n paar legendes het hom gehad, het hierdie geleentheid gehad om 'n derby te speel tussen Sint-Helena en Steenbergskop. So ja, vir my is dit iets groots. Ek berei altyd myself lekker vir 'n derby van as vriende, as familie, wat so teen mekaar en dan is hoe kan ek sê, as die gemeenskap is jou na jou wen. Coach Captain Chase. Ja, Nancy is net dankie sê vir die geleentheid om na die podcast te doen. Vir my is dit regtig voorreg soos Quentin nou sê om aan hierdie derby te speel. Baie vriende, baie familie wat kompeteer met mekaar. Oor 'n dag gaan dit nie oor die game. Ek glo die game gaat nog goeie gemoed geskiet Saterdag. Niks wat kleren en die supporters wat lekker met elkaar is. En dan moet rugby net weer op die dag en dan gaan, voor mij wil ik net een lekker goede tijdstrijd. En Gerard voor mij is dat voorrecht, zoals Quentin zei, als baie mannen wat die kans krijgen om niet te gaan zitten sharen. Zij is op een podcast en dat is wat ik daar, die hebben zijn er nabij, geloof ik. Als baie jong kinders en allemaal dat ook in naar oor zo oud moet geweest en naar die park in de boek zaten. Serieus, baie dankie Chase. Quentin, is 'n derby anders as enige ander wedstryd vir jou? Colin, ja, joh, 'n derby is iets spesiaal, né? Want ek dink wat jy nou gewoonlik 'n maandag of 'n dinsdag aan jy nou 'n ding is dit. 'n derby begin Sondag. So ek het al Sondag reeds ek het nog eers geding is oor die vorige game. Toe begin kry ek al boodskappe, jy's my nie 'n lus lyk is die naweek derby, né? So dit is iets as vir my is dit baie spesiaal. Chase? Ja, voor mij is het een derby, voor mij is het vaak dat een gewone game, maar zoals ik zei, dat is nog breaking right wat hier gaan doen. Nou zijn de binnen bij het nog wel de eerste ronde. Maar ik geloof die tweede ronde zaterdag wat komt, gaan we misschien een andere ballgame is. So ik zie nog uit dat het al laat ik al ingeschopt, voor ze nog wel een riskaart laat ik. Maar het voor mij net proces, jongens, een grote dynamiek. So focus was dan voor laat ik al wel aan. Zeer zo baie dankie Chase. Quentin, hoe voel die atmosfeer in die span wanneer almal weet dis derby week? Ik denk, joh, die mannen komen net met een andere houding van die alto, né? Ik denk die mannen, laat ik zo zeggen, die mannen weten hoe belangrijk is die navische game. Niet net omdat het een derby is, maar oor die doelwitte wat ons voor de seizoen voorgesteld. Maar die geest is regel gewoon ja zo, ja. Ja, bij mij is het eerstens, het gaat niet net oor naar het derby. Als ik kijk ons seizoen zover, het gaat niet op een goede noot, maar wat die mannen positief maken is dat misschien kan dat die omzwaai is naar die game, dat kan misschien die winnaar dat zo vermaakt in smaak naar we staan. Zo die mannen gaan automatisch dat eigen maken. So ik is maar net positief houden. So baie dankie. Quentin, hoe belangrijk is dit om jou span in hierdie derby te lei? Ja, Colin, voor mij dat is belangrijk want as 'n derby is 'n gemeenskap teen mekaar, maar voor my as kaptein is dit maar net nog 'n ander ding, dieselfde besluite en die game wat ek sou gespeel het in 'n ander span, moet ek die naweek, né? So ja. Presies. Ja, klein voor mij is het maar net kijk,
in zo'n groot wedstrijd moet je best leren die mannen zijn emoties onder controle. Zij moeten die mannen positief, als het op die zwaar kan, moeten die mannen kunnen bluffen. En hoe doen ze het? Kaptein moet man net voor de zaak. Zeg zo bij dank, sis. Quentin, jullie spelen wel bij Trospark. Hoe voel daar extra druk om voor jullie thuis skare te spelen? Kelen, dat ik ooit het eerste ronde op Albatros Park is weer. Nee, so, ik denk als jy so verschil bestaan, maar een derby is druk in Sint Helena by Rugby kinderen. Ik denk dat is wat die beste uit ons het bring altyd. Nee, so ja. Is baie dankie. Sis, jullie stap zaterdag bij Albatros Park in as besoekende span. Wat sê jy vir jou manne voor jullie op die veld betree? Kijk, als we inkomen, die veld is niet dat de atmosfeer is. Dat moet klaar in de kop gaan. Zij moeten gefocust blijven. Van, kijk, zoals ik zaterdag gezien heb, die hele veld was het bij je supporter daar. En diezelfde waar ik onze supporters moet zoeken gaan ook naar zaterdag. Oors, dat moet niet, maar zij moet. Dat wat je gaat krijgen, dat moet niet veel, want pijlen wel natuurlijk op die tafel bij de eetjes, zoals het positief is. Baie dankie, sis. Quentin, wat betekent het voor jou om jouw span se kaptein te wees? Ja, ik denk Kelen van mij, als iets groot, nee, van ik denk, soos het altijd voor mij een droom was om voor Sint Helena bij A-span te spelen of Sint Helena bij Zelsie, was het voor mij een droom om eendag die kaptein van Sint Helena bij Rugby Club te wees. Ik heb niet verwacht, het zal nou gebeuren, maar ja, so voor mij, wat betekent dat baie vir my? Baie dankie, Quentin. Sis, wat is die moeilijkste deel van om kaptein te wees? Kijk, als je wat die span misschien in de steek laat, met die manager op de, kan ik misschien manager hoe dat te leren. Misschien opdagen van oefeningen en al die, maar zij moet niet. Eigenlijk willen zij zijn harde zit in het doel staan. Zo jouw doel moet wees. Zij moet nog al die dagen negatief om zijn werken met positieve focus. Zo dat is ook maar je eer om kapitein te zijn. Baie dankie, sis. Quentin, as jy 'n kaptein wat baie praat of lei jy meer deur jou optrede? Kelen, ik weet nou niet of ik het niet maar zeggen, maar ik zie altijd dat die James bij die mannen kan. Ik heb het ding wat ik geen bekje op bek. Zo, ik als kapitein, zo ik moet voorvallen. Ik kan niet met mijn achterboven wegsturen. Ik als kapitein. Ik draag eerst op het TV, zo ik moet niet eerst doen als je verstaat. Zo ik zal zeggen, ik hou van leven en vooruit. Baie dankie, Quentin. Sis, wie is die eerste persoon wat jy op wedstrydag gaan soek? Die maat, zo meisje dat ik bezig ben, ik praat je nog van de spelers moet je zoeken. Spelers, ja. Ja, iedereen wat samen met mij is op die veld, dus gaan we altijd zitten, sociaals bespreken, oké, wat denk jullie, hoe gaat deze game? Daarna, wat dingen ze op de dag. En dat is maar, ik ga niet nog zeker met een zekere persoon gaan zoeken. Die ene waar aankomen vol man is, dat is hoe ons maar elkaar vinden. Zeg zo baie dankie, sis. Quentin, julle is, sorry, ek sal ons vraag. Hoe belangrijk is dit dat derby rugby steeds hard, maar binne die gees van die spel gespeel word? Ja, Clint, ik denk, het is baie belangrijk, want ik denk, nou, ons dien een gemeenschap, ons dien twee gemeenschappen. Ik denk, die klomp jong mannen, wat die buiten opkijken naar ons. Zo, ons wil een goede voorbeeld stellen, met rugby. Ons wil niet, hoe kan ik nou zeggen, ze zien, die mannetjes moeten nadenken, maar die mannen zeggen, ik is boy, ik ga huis doen, verstaan. Ons willen iets positiefs doen in de gemeenschap. Ik denk dat is ook ons allemaal rugby spelen. Die gemeenschap Sint Helena bij onszelf gaan klaar deur bij je. Verstaan je? Ons wil vrede in de gemeenschap hebben. Baie dankie, Quentin. Sis, wat denk jy, bewonder jy van die ander span? Van die? Wat denk jy, bewonder jy van die ander span? Of, like, Wat bewonder je van de andere span? Van die ander span.
Kijk, ik heb in Sint-Helena bij rugby club met ik baie vrienden. En is mannen wat ons goed kunnen werkzaam en alles. Ik zal altijd, omdat het Sint-Helena bij gemeenschap is, en ik nog altijd besluit, zo ik hier was die beschouw ondersteunen, dan zal ik voor Sint-Helena ondersteunen, misschien nog gemeenschap. En als je moet opkijken, al die talent wat die hier komt, moet het net gezond zijn voor die hele gemeenschap hier, of dat binnen een stoomnis mag bestaan. Zo dus voor mij iets. Baie dankie. Sis, Quentin, wat is een ding wat jy wat Sis se span krediet moet gee? Ik denk, Clint, ik nou wat ik ook moet krediet. Ik denk, vegius. Ik denk voor een span om, kijk hier, die ran waar de lopen is, en elke naweek op te dagen. Het moet bloeiveel gemeenschap wees, verstaan? En daarvoor moet ik wel een krediet geven. Sis, baie dankie, Quentin. Sis, wat is die een ding wat jy vir Quentin en Sint-Helena by krediet kan opgee? Kijk, ja, als altijd een taalmoment in de gemeenschap. En dat is waar Sint-Helena bij de club weer iets staan. Van, zij zal altijd zien, vanuit de community bij elkaar is, van Sint-Helena bij goed doen, goede rugby spelen. Dus allemaal dan nog alles zien en zo. Dat is ook bij iets staan. Sis, baie dankie, Sis. Quentin, wat is die een ding wat jy absoluut nie wil hê jou span moet Saterdag doen nie? Ik denk, ons moet niet, hoe kan ik nou zeggen, alles wat nog beïnvloeden is, zoals elke gewone werk, ons moet niet die kans geven om alle dingen te doen. Nou, ons moet stiek bij wat ons stiek. Verstaan? Ons moet niet wel alle een kans geven om alle rugby te spelen. Alle moet dit bij ons. Dat is maar. Baie dankie, Quentin. Sis, wat is belangriker in 'n rugby derby? Ervaring, dissipline of emosie? Kijk, zoals ja, maar die ding is, het kan altijd mis. En het derby gaan het meestal in emotie zijn, zijn we nog wel eens beter als je aan de club staat. Maar dan moet je ook je een toon, want het gaat niet net door jou, hoe zij voelen, het gaat om het hele team bestaan. En die emotie kan maken dat het team ongeveer aan die verloren kan. Dus zo, ik zal zeggen, ik zal wel andere jaren gaan. Baie dankie, Sis. Quentin, as jy span na 60 minute met 1 punt agter is, wat sê jy vir hulle? Ik remind altijd de James dat ons is die dingen van die gemeenschap. Die gemeenschap zijn moed hangt van ons af. Als ons goed doen, dan gaan die gemeenschap goed doen. Want dan heb ik en zij vandaan iets om over te zien te gaan praten. Verstaan? Maar als ons gaan slecht doen, dan gaan ons die strijden aan en daarna bekleden in die gemeenschap. Zo, dat is maar altijd wat ik in James zeg. Baie dankie, Quentin. Sis, wat moet jou span doen om die laatste 20 minuten sterk te eindigen? Ik denk is dat al bepaald je schok zit. Omdat zij wil altijd die kind eindig zoals ze beginnen. Zo, daar is dan bij je belangrijk wat die laatste 20 minuten. Dat kost focus. Ik meen, zij moet redelijk wat 80 meter gefocust zijn. Zo, mijn motivering net om die mannen bij elkaar, onze mannen. Als ze achterlopen, stok die kind maar nog niet beloeren in bestaan. Zodat we niet die dingen zijn net om die mannen zijn spullen weer te leggen. Dus baie dankie, Sis. Quentin, wat denk jy is Steenbergskou se grootste sterkpunt? Ik denk dat ik nou zoals ik nou al gekeken alle big line doen ik dan wel. En ik denk, ons allemaal weten, ik denk dat is waar ons zal dan is verstaan. Baie dankie, Quentin. Watter speler moet Sint-Helena by dophou? Quentin. Yo, als je hele paar mannen, maar ik zal me real op een als je een twee mannen, of laat ik zeggen, ja, alle schakelpaar gaat wel weiter dus die naweek, en dan als je 6 wordt, nou die hele achter vliegen, ik weet ook, als 6 wordt daar altijd op in Sint-Helena bij. So ja. Dankie, Quentin. Sis, watter speler van Sint-Helena by kan Steenbergskou probleme gee Saterdag?
Ik zal nog niet zeggen spelen, ik zal zeggen die hele team zien maken. Want ik zou nog even door één man maken, ja, zij krijgen individuele speler dat iets staan. Ja. Maar ik zal zeggen dat ik nog bij hele span, als ik op een focus, niet op één man staan. Baie dankie Chase. Chase, wat is Quentin se grootste sterkpunt as kaptein? Hij leeft van vooraf. Dat is het ding wel, als Quentin niet daar goed speelt, speel ze natuurlijk niet maken. Baie dankie. Chase, ok, ons gaan skryf na die beledsvraag toe. Quentin, wie is die grootste tres-toker in die span? Een overspan. Mm. Jo. Ja, Steve, man. Ik denk ja, ik denk ja, zo iemand. Ik denk die mannen heeft hem nog, als je het alles. Baie dankie Quentin. Chase, wie raak die vinnigste kwaad in die span? Ik kan er niet meer een antwoord geven. Ik moet ze kennen wel lezen wat naam is. Zij weet niet of die mannen wat die heeft kwaad wat die mannen als mannen wat van meer gewoon een meer worden. Ik heb maar niet maar exposure van dat lezen wel naam. Quentin, wie praat die meeste op die verjaardag? Jo, over wat bij je praat, voorzien. Yes. Nee, voorzien. Baie dankie. Chase, wie heeft die beste wedstrijddag muziek? Ik zal je als 3 man. Die een wil gospel spelen, die andere wil Tupac spelen en die andere wil dansmuziek. Zo dat is een competitie ja, wat muziek betreft. Zij weet die luistert ze gospel 5 minuten, Tupac 10 minuten en dan de rest bestaan zo. Dat is maar zo, die man is een Bluetooth weer zo goed model. Baie dankie Chase. Quentin, wie gaan zaterdag die meeste skryf die verjaardag? Hier is ook die alle. Baie dankie. Chase, wie denk jy gaan die eerste glimlach na die eindvlekkie gee? Ik kan er niet weer einde aan, want maar al wat ik vind, het gaat er even kozen mijn glimlach. De hele zaterdag, dat gaat de grote wis. Zo naar die beste span dan. So baie dankie Chase. Quentin, gee vir ons jou voorspelling en wat gaan die telling wees hier komende naweek? Ja, ik kan alle wat ik weet, Sint-Helena waar je gaat winnen, was gaat 5 wat, maar ik kan nog niet weer die dingen schrijven bestaan, maar ja, maar als je alle wat ik kan zeggen. Chase, jou scoopredictie. Ik zal zeggen, het gaat op mijn tijdskoop. Zo door het hobby, zoals ik konden niet meer zo zeggen, dat gaat 5 wat. Dat ligt 5 wat erin. Want mannen komen op 5 in waar we in zo. Maar mijn telling gaan bij je tijd, ik ga niet nog eens kopen. Baie dankie. Quentin, wie gaan die eerste druk zaterdag? Ik denk, ik denk die Aigo gaan niet daar open doos. Die Aigo gaan niet daar open. Und Chase, wir gaan die eerste druk. Hoe zit en die eerste ronde, die eerste druk? Zo, ik word er ja. Baie dankie Quentin. Wat wil jy vir Sint-Helena Baai ondersteuners sê voor zaterdag? Kom ons behouden is, ik denk, support die span maar met respect. Nou. Ik denk wat de belangrijkste is. We zullen goede geest voeren tussen de en na die game. En dan wil ik maar niet wel een dankje zeggen. Man. Dat hulle week na week uitstiek voor die boys. En ik hoop hulle kom zaterdag en maak die verjaardag rooi en wit. Yes. Chase, wat wil jy vir Stewig Skoof ondersteuners sê? Ik wil niet weer, hulle moet zaterdag komen en die man ondersteunen. Maak je zaak, hoe zie je nu alles. Ik denk dat zal die mannen op stoot geven. Niet om mijn dierzitting zo'n dood voor je te gaan. Zo, allemaal wat ondersteuners kunnen ondersteunen. Ja, allemaal niet zaterdag of zal het maar weer doen. Baie dankie Chase. Quentin, wat wil julle vir almal sê wat zaterdag by Albatros Park gaan wees? Het gaan niet door de geschiedenis boeken wees. Zo, ze willen die en maar ze stiek uit. Chase?
Die schoenen kunnen zeggen, ja, dat is een grote die. Zo, zoals je het gaan, ze zal zien, maar hoe noemen we dat? Yes, of wat dat is. Splendid, ja. Maar dat gaan de bijen teams. Zo ja. Baie dankie. Sis, daai het julle dit kykers so kom aan getalle op Steenberg Skulp supporters en ook Sint Helena Baai supporters en kom maak die veld vol met julle rooi en blou. En onthou dis die 8 Augustus hierdie komende Saterdag en onthou 2 kapteine, 2 families en 1 veld. So, waarvoor wag jy? Kry vir jou gereed vir Saterdag. En onthou aan ons platforms op TikTok, Instagram, Facebook en ook hier op YouTube te subscribe. En onthou, 1 club, 1 familie, go Sint Helena Baai. Sint Helena Baai, Helena Baai, is 'n lekker baai, Sint